het Staatliches Bauhaus. De Duitse kunst- en ontwerpschool bestond slechts 14 jaar, maar groeide toch uit tot een welhaast mythisch begrip. In die 14 jaar was het Bauhaus voortdurend in beweging. Kunstenaars en architecten uit alle delen van de wereld brachten hun eigen denkbeelden mee en deze werden met een grote flexibiliteit verwerkt. Al vanaf het eerste uur was een handjevol Nederlandse kunstenaars en architecten geïnteresseerd in wat er op deze bijzondere school in Duitsland gebeurde. Ook na de sluiting van het Bauhaus bleven docenten en oud-studenten met elkaar in contact. Via dit netwerk van Bauhäusler verspreidden de ideeën over moderne vormgeving zich en werden van grote invloed. Maar wie maakte eigenlijk deel uit van het netwerk? Waar ontmoetten deze mensen elkaar? En hoe verliep de uitwisseling van ideeën in een wereld met nog amper auto's, zonder televisie en internet? ...1919. De Eerste Wereldoorlog is voorbij. De jonge Kunta Stulzel komt thuis na 2 jaar voor het Rode Kruis gewerkt te hebben. Daar aan het front tekende ze dat wat ze meemaakte. Ze heeft talent en Kunta gaat op zoek naar een manier om dat talent in te zetten... om, na de vernieling van de oorlog, iets bij te dragen aan de toekomst van haar land. Ze komt het Bauhaus-manifest tegen en leest over een moderne visie op de kunsten. In de herfst van 1919 meldt Kunta zich aan de deur van het Bauhaus in Weimar. Am ersten Abend ein wundervolles Fest. Man spürte gleich, was da für ein Geist weht. Musik, fröhliches Spielen dringt uns entgegen. Meister und Schüler, alles bunt durcheinander. Die Menschen, die alle hergekommen sind, hier Ernst zu schaffen, sind sich noch ganz fremd. Sie wollen sich aber näher treten. Wir stehen vor einem Vakuum. Es muss voll werden. Es muss aufgebaut werden. Und jede Hand ist dazu wichtig. Mir ist alles klar. Ein neues Leben beginnt. Het nieuws van een ontluikende, vooruitstrevende academie komt in Nederland aan. Er is in die tijd al veel contact tussen Nederlandse en Duitse vormgevers en architecten. Over moderne architectuur en vormgeving wordt geschreven in tientallen kleine tijdschriften. Ze worden gebruikt als een belangrijke bron voor inspiratie, zoals tegenwoordig Instagram of Pinterest. De oplages zijn klein, maar ze gaan van hand tot hand en bereiken zo een groot publiek. Persoonlijk contact verloopt in de tijd veelal via briefpost. Post wordt meerdere malen per dag bezorgd. Men schrijft zelfs brieven vanuit de trein en post wordt vervoerd met nachtvluchten. Het duurt niet lang voordat de eerste uitnodigingen om Duitsland te bezoeken verstuurd worden. Ondertussen is in 1921 de gangmaker en duvelstoeljager van de Nederlandse De Stijlbeweging in Weimar gearriveerd. Theo van Doesburg. Wat hij komt doen weet niemand exact, maar de aanzichtkaart die van Doesburg naar Nederland stuurt laat weinig te raden over. Hij huurt een atelier, neemt de redactie van het tijdschrift De Stijl mee en vestigt zich in Weimar. Niet ver van het Bauhaus. Van
van Doesburg beweegt zich vrij door de academie, gaat veel op atelierbezoek en neemt geen blad voor de mond. In 1922 begint hij, geheel op eigen initiatief, in het atelier van een student de eerste stijlcursus, waar hij 5 maanden lang iedere woensdagavond studenten de beginselen van de stijl bijbrengt. Theo van Doesburg trekt ook zijn avant-gardistische vriendenkring mee naar het Bauhaus en wordt onder de studenten erg populair. Zijn ideeën en die van de stijlbeweging worden door hen omarmd. De docenten van het Bauhaus zien hem over het algemeen als een bedreiging. Maar de studenten storen zich er niet aan en adopteren de primaire kleuren rood, geel en blauw en gaan deze bijvoorbeeld toepassen in architectuurmodellen, geheel naar het idee van de stijl. Er is zelfs een klacht bekend uit de bibliotheek dat de studenten alle afbeeldingen uit het tijdschrift De Stijl scheuren. Van Doesburgs invloed en die van De Stijl op het werk van studenten en de koers van de academie was groot en blijvend. De invasieve werkwijze van de Nederlandse voorvechter van de moderne tijd roept echter weerstand op bij directeur Gropius. Van Doesburg wordt steeds meer tegengewerkt en vertrekt na 2 jaar naar Parijs, waar hij axonometrische architectuurmodellen maakt samen met architect Van Eesteren. Er wordt volop gereisd tussen Nederland en Duitsland door Nederlanders die geïnteresseerd zijn in het Bauhaus. Met ogenschijnlijk gemak onderneemt men de treinreis die destijds 17 uur duurt. Andersom bezoeken verschillende Bauhäusler Nederland. De woningbouwprojecten van de Rotterdamse stadsarchitect J.J.P. Oud waren al vroeg een reisdoel voor menig buitenlandse architect. Oud wordt meerdere malen uitgenodigd voor een positie bij Bauhaus, maar hij weigert keer op keer. Het Bauhaus verhuist naar Dessau. En de koers van de opleiding wordt functioneler, industriëler. De focus van de school verandert van kunst en ambacht naar het nieuwe motto, kunst en techniek. Hier in Dessau zullen de meeste Nederlanders verblijven als leerling of docent. Een selectie. Johan Niegeman werkt voor Bauhaus-directeur Gropius in Dessau en wordt later docent bouwkundig tekenen. Jan en Kees van der Linden. De broers uit Schiedam volgen tegelijkertijd de studie aan de architectuurafdeling. Paul Citroen is de zoon van een Nederlandse vader en Duitse moeder. De wellicht bekendste Bauhaus-leerling is de enige die de opleiding in Weimar doorloopt. Kitty van der Meildekker is weefster en de enige Nederlandse die de hele opleiding doorloopt en afrondt met een diploma. Mart Stam is in de winter van 28-29 docent architectuur en stedenbouw in Dessau. En Piet Zwart is er kort als gastdocent typografie. Op het terrein van het Bauhaus in Dessau werden vriendschappen voor het leven gesmeed. Muziek en dans speelden een belangrijke rol en het geven van feesten werd tot een ware kunst verheven. De grens tussen studenten en docenten vervaagde soms, wanneer er gezamenlijk gewerkt werd aan imposante kostuums en versieringen. In die gemeenschap groeiden hechte banden. Vriendschappen, maar ook talloze liefdesrelaties. Thank you.
Oh, ik denk dat ik het al meteen herken. Dit, nou, volgens mij is dit de kamer waar Co-op 2 het atelier had. Hier zie je dus hoe het bureau echt direct hier op de plek zat. Volgens mij is die spiegel er later ingezet. In april 1933 werd het Bouws door de nazi's gesloten. En als gevolg daarvan zijn een aantal docenten en leerlingen naar Nederland gekomen. En een daarvan was Paul Germont-Pré. En samen met zijn vriend Haie Roze, die hij op het Bouws had leren kennen, besloot hij om in dit pand een fotoatelier en reclamebureau op te richten, genaamd Co-op 2. Een aantal jaar later kwam er ook nog Jan van der Linden bij. Hij was architect en had ook aan het Bouws gestudeerd. En hij was daar bevriend geraakt met Haie Roze, dus via hem kwam hij ook in dit pand. Ja, dit is dus de ruimte. Die hele lege ruimte met alleen zo'n kachel. Hier is Trude Jalowetz. In februari 1937 leerde ze Paul kennen. In dit pand werd niet alleen heel hard gewerkt. Het was echt een ontmoetingsplek voor onder andere die Bauhaus-emigranten die naar Nederland waren gekomen. En Paul Citroen die was hier bekend, het echtpaar Wildenhain. We zijn nu in de kelder. Dit was de donkere kamer. Ik herken ook de tegelvloer van de foto's. Deze donkere kamer werd ook gebruikt door leerlingen van de nieuwe kunstschool. Want zowel Paul Germont-Pré als Haie Roze gaven les aan die school. En die was in 1933 opgericht door Paul Citroen. En daarnaast had je in Amsterdam nog een kunstopleiding waar oud Bauhaus studenten en docenten les gaven. Dat was het Instituut voor Kunstnijverheidsonderwijs. De Bauhäusler hebben een grote invloed op het Nederlandse kunstenonderwijs. En zo wordt een hele nieuwe generatie en de generatie daarop beïnvloed door het Bauhaus gedachtegoed.